Ja, ik kan hier rondrijden en meestal zit een beetje boer en dan weer de karren zeggen. Nou, een van de beiden weer de dingen mesten. En nou ja, hoe dichter het bij de karren komt, dan nou ja, hoe duidelijker dat het wordt. Ja, en voort. Een peer stille tjoegen en een strop van al gauw €15.000. De weerde van het stel een gwot. Patatbakker Meindertsma had de smoor in. Niks. Niks, nada. En wat denkt dan het eerste? Nou, dat ben geen bibelberichten. Nee, dat ik denk wat dingen herkennen, maar dat mag je niet denken, maar dat was gek. Er is onjefterdienst bij de politie, maar daar verwacht de Dupierre patatboer net het meeste van. Een ziektocht op sites zoals Marktplaats had ik nog niet opsmieten. Wel ben intussen onderdeel van de smulhoeken voen in een berm op naar Zoutkamp. Hier lijn die klep. Hier lijn de twaklap. Mooi deellijn. Dit is geen twee jongenswerk, toch? Kennen. Nee, dat ik weet jongens, nee. Dat is een bereikerij spul, maar het bleek fris. Dat misschien wel, maar dan met laat alles. Hè? Toeristen fietsen het staanplak bij Dokkermanijsiel nog voorbij. Hey. En ik Koninginnedij leveren net een sint op. Pieter zit spreekwoordelijk met de handen in het hier. Zijn oud-werkjouwer had een alternatief, want er moet wel brie op een planken komen. Zeker zou wel een dag oerslaan met eten, maar het liet ze net. Hè? Dit wordt in stand-by karren. Ja, dit is van mijn oude baas. Die is ook goed geweest om, nou ja, om in te lenen en te gebruiken. Ik heb daar een beetje erop hielen. Hè? Maar al bakt worden. Waarom best weer riepen? Zo snel mogelijk, vet weekend. Hoi, ontvreed.